Petrus en Paulus met die prachtige tweede plaats op het OLS ingehaald wordt in Mariaveld op weg naar de hei. Ondanks dit alles, dit prachtig georganiseerde ZLF, met alle werk wat door ons samenhing, wij stingen erop te wachten in volle ornaat en in volle getalen de shutters van de broederschap van Sint-Jan. En dat is een groot applaus weer voor Sint-Jan en voor natuurlijk Van Hei. Ik wens degenen die aan de wedstrijden meedoen heel veel succes. Ik wens degenen die met een optocht meetrekken, die defileren en die langs de kant staan, heel veel plezier. Aan de altaar met het geloof, want we willen nu aan het begin van dit feest wel voor de zeggen vragen van onze Herregod. Ik doe dat aan de hand van een gebed van de welbekende pater Sangers. Het is ik heb het een beetje aangepast, maar zo dat we samen de maken voor eerst een kruid steken. Gegeven om rechtvaardigheid en deugd te verdedigen. Gij die door de eeuwen heen hebt gewaakt over uw volk, dat leeft en streeft in het Limburgs land. Het is na 72 de tweede keer dat we weer dit feest mogen organiseren en we zijn er bijzonder trots op om dit 70ste editie van het Zuid-Limburgs Federatiefeest te mogen organiseren. Het is nu tijd om het feest uit handen te geven en dat doen we heel graag. En ik wil dan ook het feest nu overdragen aan het bestuur van de stichting ZLF, met het ZLF bestuur en de voorzitter van hun, Peter Berben.
het weer. Door de Mooi.